Frank van der Wal-Baken had een sportadviesbureau in Hilversum en is een autoriteit op het gebied van sportmarketing. Hij vindt dat de KNSB appels met paren vergelijken dat het om de financiën gaat. In een van de 3 locaties is een keiharde garantie van 55 miljoen die op tafel ligt. Bij de andere 2 zijn het aannames en moeten we maar afwachten of die onderbouwing klopt. In ieder geval weet ik vanuit Almere dat Annemarie Jorritsma, burgemeester van Almere, keihard heeft gezegd er komt geen cent uit de gemeente. En de provincie heeft hetzelfde gezegd. De orenlocaties binnen net exclusief voor het reetrieden. Heerenveen biedt 100% garantie voor altijd schaatsen. Bij de andere locaties moet op een gegeven moment misschien de KNSB wel in de rij staan om aan bod te komen. Omdat een paardenevenement of een wielerevenement grotere prioriteit krijgt omdat het meer oplevert. En ik vind dat een gevaarlijke situatie. Nevens van der Wal-Baken zou het internationaal boen ISU oer de KNSB heen gaan kunnen. De ISU die is eigenaar van de EK, WK's en de Wereldbeker. Dat die op een gegeven moment de KNSB kan overrulen en kan zeggen wij gaan naar de beste locatie in Nederland en dat is in dit geval Tialf. Jurist Rashid Tamoer van het Jereveen had een soort cliënten in de sportwereld. Hij denkt net dat een beroep bij de rechter het helje zal. Ik denk wel dat het zin heeft om hier en daar een en ander onder druk te zetten. Of het juridisch zin heeft, met andere woorden, wat is de kans van slagen? Ja, je weet het nooit, maar dan zou ik zeggen, dan is deze uitspraak van de rechter zeer begrijpelijk en is ook de kans groot dat in hoger beroep gevolgd zal worden. Tamoer vindt het vreemd dat de KNSB net jongen had naar trainings- en opleidingsfaciliteiten die Jereveen wel had en de oren net. Dat is bedacht door het NOC, dat als je topsport wil bedrijven, dan moet je de jeugd tot 12 jaar moet je gewoon laten spelen. Tussen je 12 en 18e moet je trainen. En op je 18e zou je dan op topniveau moeten zijn. Nou, om te trainen moet je natuurlijk als achtervang een opleiding hebben. En verder moet je alle faciliteiten in de buurt hebben.